De skiersteens in Veenwouden moet weer bloeien. Werkgroep Natuurlijk Verskaat zit het blommen in de tuin om het 14e eeuwse gebouw heen. Het binnen net zomerblommen. Het gaat om oude soorten die in Nederland haast net te vinden binnen. De wilde narcis is een bijzonder soort narcis. Hij is wat kleiner dan de narcis die we kennen. Dat is de trompetnarcis. Die is het meest algemeen, die is wat forser. En heeft twee kleuren. Een donkergele kroon, een binnenkroon en een lichtgele buitenste kroon. De bonte krokus hebben we ook aangeplant. Het is de oorspronkelijke bonte krokus en die voorkomt in twee kleuren. Het is ofwel een witte of een paarse. De werkgroep hoopt de oude soorten weer wilderig waarom komen te litten. Ze worden exjeerden op de route van de steens naar het nieuwe stationsgebied. Het wie nog net zo makkelijk om de shitjes te verkrijgen. Het zijn geen kweekproducten zoals je die bij de kwekerij kunt kopen. Ze zijn eigenlijk heel moeilijk in de handel verkrijgbaar. Dat is de reden waarom we ze als zaad hebben opgezocht. Bij oude boerderijen, oude buitenplaatsen hebben we dus de zaaddozen verzameld en de zaden laten drogen. En die kunnen we dus nu gebruiken om deze planten toch aan te planten. Van januari tot eind april zocht Veenwouden er aanstus een stik fleuriger uit. Maar het is nog even wachten om te genieten worden kind van de Blommenzee. Wij hopen zo snel mogelijk, maar goed, als je inderdaad gaat zaaien, dan zal het toch wel een jaar of 3 duren, denk ik, voordat ze echt in bloei staan. Maar goed, dat is het natuurlijke proces. Dat vinden we aan de ene kant ook weer heel erg leuk. Het belangrijkste voor ons is dat we dus de oorspronkelijke soorten gebruiken en die vermeerderen. En ja, dat dan wat langer duurt, dat nemen we dan graag op de koop toe.